op mijn YouTube kanaal Homemade Recipe in Belgium. Vandaag wil ik met jullie delen hoe maak de tiramisu met verse frambozen. So today I will make the tiramisu with fresh raspberry. All the ingredients and how to make it is in this video. So alle de ingrediënten jullie kan kijken op deze video van het begin tot de einde. These all the ingredients I will use it for today. Deze alle de ingrediënten. Ik zal dat gebruiken. So drie pakken tiramisu biscuit, suiker, mascarpone, deze mascarpone, koffie, afgekoeld koffie, 250 gram frambozen, klein beetje volle melk, klein pakje vanilla suiker, cacaopoeder. Deze. 3 packets tiramisu biscuit, sugar, whipping cream, coffee, raspberry 250 gram, and little bit milk, full cream milk, and 2 small packets of vanilla sugar, and chocolate powder. Eerst, ik zal deze, de mascarpone of whipping cream in. En dan de suiker in. 2 eetlepel, 2 tablespoon sugar. En dan vanilla suiker. Het is klaar. Ik zal een klein beetje proeven, hè. Lekker. Kijk, lekker. Heerlijk. Zonder eieren. Ik gebruik liever de verse frambozen, omdat de verse frambozen bevat met vitamine C en rijk met ijzer of mineralen en heel gezond en heel goed ook voor de huid. Is really good for the skin, omdat bevat ook met antioxidant. Antioxidant is heel goed voor de maak de huid jonger en ziet er goed uit. Nu zal ik beginnen met die tiramisu biscuit. En lekker eten, hè? Lekker eten, lekker gezond en goedkoop of on the budget. In Engels on the budget. In Nederlands wij noemen dat goede koop. Zal ik lezen? Kijk.
is een biscuit. In Frans lange bordeaux. In Nederlands is lange vingers. Bordeaux, in Frans taal. De volgende. Zo, en dan de koffie. De koffie. Klein beetje, hè. Beetje per beetje, hè. Dat is niet direct alles vol, zo bomvol, hè. Kijk. Die koffie moet gieten overal op die lange vinger, die biscuit, hè. En dan crème. Kijk, zo doen. Dat lijkt zo zoals een romig, zo, hè. Maar dat is niet echt romig. Kijk, alles kan goed bedekken. Mooi glad. Frambozen eerst. Lekker eten. En zeker kan het gezond zijn ook, hè. Dat is belangrijk. Omdat als we eten gezond, dan gaat automatisch ons immuunsysteem dat gaat hoger. Ik eet heel graag die lekker zoet framboos. In Engels is raspberry, maar in Nederlands is frambozen. De rest frambozen zal ik gebruiken voor het laatste bovenop, hè? Helemaal bovenop later. Eerst met die chocolade, cacaopoeder. Zo, tot alles bedekken. Zo. En voor de tweede lagen, doe zoals de eerste lagen, hè. Zo. Tiramisu. Biscuit. Kijk. Hetzelfde zoals de eerste lagen. Kijk, met de koffie. Maar voorzichtig, hè. Niet te veel, maar moet zeker de alle lange vinger of die biscuit gemengd met de koffie, hè.
Als jullie liever met zo, in sopa zo, die lange vinger, dat is ook goed, hè. Zo. En dan deze. Saus. Lala. En dan de cacaopoeder. En dan op het einde de frambozen. Voilà, is klaar. Dit is de resultaat. Kijk. Tiramisu met verse frambozen. This is the result. Tiramisu with fresh raspberry. Heerlijk, eenvoudig en op de budget. Lekker gezond. Tasty, yummy, healthy, and easy to make it at home. Smakelijk eten allemaal. You can put it in the fridge first for 1 hour. Deze tiramisu is beter als laten eerst in de koelkast voor 1 uur. Omdat alle de ingrediënten, dat zal meer intrekken. Hè? Dat zal meer smaak. Heerlijk. Ik kan niet meer zeggen, omdat het zal lekker zijn om te kijken. En graag, alsjeblieft, tot volgende video. Thank you for watching. Hopefully to see you again on my next video on YouTube channel Homemade Recipe in Belgium. Tot volgende keer op de YouTube kanaal Homemade Recipe in Belgium. Bedankt iedereen. Dag, groetjes. Tot volgende keer.